Ik zie Amalia, joh, waar die nou zit. Oh, die zit hier in de buurt. Ik ben een skriers. Een deergewone skriers. Een mandje. Maar wol mij een prachtige naam. Amalia. Verneemt naar het Spaanse dwarpje dat ik vongen waard om een steward te dragen. 2 Friezen hebben mij die namen jong. Sietse Pruiksma, een componist. En Teune Spiersma, een bioloog. Zij volgen mij alle jaren in de maitijd op mijn reis van Afrika via Spanje naar Friesland. Zij hebben nooit oer mij. Zitten er in of ik wel in Libben bleef en alle jaren nog een paar jonge pieken krijg. Want we binnen elts hier mij minder, wij skriezen. Alle jaren is er minder fretten voor uurs in de Frieske grijden. De boeien is hut, het gas is kwad en er binnen net genoeg blommen en insecten. Piersma dochter onderzoek naar en Pruiksma maakt er muziek bij. Alle jaren vleen ik oors in studio. Hij is nou druk met een grut muzikaal theaterstuk, The Conference of the Birds, dat een van de hechtepunten worden mat van de culturele haardstad. In 2015 begon mijn verhaal, in Sevilla. Voor een publiek van vogelbeschermers waard mijn identiteit voor het eerst prijzen. Amalia. I don't know what you think. It's a name, it's a Spanish name. And most Dutch people would think of a little princess, the crown princess, that will one day rule our country. But actually, what we think about is this Amalia. A godwit captured close to Santa Amalia in the Extremadura. And Santa Amalia, the saint of the godwits, is kind of our heroine in our story. And the reason she is the heroine is because we know a lot about her, and the reason we know a lot about her is that she carried a satellite transmitters, so we can follow her movements. Amalia goes, Amalia flies, and Amalia shows what her life is. In late February or early March, you can feel that migration is in the air. The godwits will fly up, make movements, do quite subtle cries, and then they may take off towards the north. Amalia had the unfortunate move to breed in an intensive agricultural piece of land. This happened in the 2 years since we had marked her. She had no recruitment at all. Er kwam juist een Teunisje in en die zei van het liep erop dat Amalia haar vrouw kwijt is. Dus er binnen het onderzoek van Teunis, hij zei van het liep erop dat het sowieso volle minder vrouwtjes binnen dit hier. Ja, dus Amalia die is ik heel gek binnenkom. De eerste toen hij gek binnenkwam, begin van nu weer. Maart, april, toen wie zit er bij Den Bosch, dat doet hij nooit. Hij gaat nooit in Den Bosch. En toen is hij uiteindelijk een paar weken blun en toen vliegen pauzeert hij. Maar juist als je in bewegingen wordt, is heel onrustig. Vliegt alle kanten uit. Dus ik denk dat hij op ziek is naar een vrouwtje. Maar hij had al moeten broeden. Allang? Vrij, ja. Je misschien al jong aan hem had. Ja. Ai. Ja, was dat zien? Ja.
3 jaar lang geen nijteam krijgen. Als skriers wien tot in die raar in die om. Ik vlees uit Guinea-Bissau via Spanje naar Zuidwest-Friesland toe, uiteindelijk om een nacht. Als vogel is mijn heegste taak om de soort in stand te houden. Maar het slag het mij net om aan die opdracht te voldwaan. Sietse zette mij 15 vreugden in 2012 uiteen met een burgerinitiatief om de achteruitverlenende biodiversiteit in Friesland op de agenda te zetten. En in Nederland en in de landen dat wij komen. Zij nemen haar initiatief de Koning van de Grijde. Farmers and Godwits have been friends for a long time. And then probably their numbers peaked around 1960, almost the year that I was born. And at that point there were 120,000 pairs in the Netherlands. But farming practices continue to change. As you all know, it's no longer just fertilization, it's not limited drying, but it's the use of a lot of fertilizer, the use of agrochemicals. There's bigger machinery that needs to go on the drier soils. There's a lot of plowing and reseeding, and the fields have become much bigger. There's more happening. There's only one type of grass in most meadows. The herbs and the flowers have disappeared. The cattle have also more or less disappeared from our countryside, and the swards are mown time and time and time again, up to 8 times per season. And you can imagine that in such a place it's very hard for a Godwit to live. And in this way we have lost our countryside in many ways. We lost more than 96% of our countryside. We have kept small bits of flower-rich meadow, but 96% of the countryside has been turned into this. And as a consequence, we have seen a dramatic loss of black-billed godwits in our country. And there's probably only like 20,000 pairs left at the moment. Zoals die in Friesland opgroeit en dan ga je naar boeten, dan komt het vogeltje in. En die vogels die vertellen prachtige verhalen, het verhaal van de trekvogel. En zo, ik ben opgegroeid met skriers, maar die skriers is eigenlijk, dat verhaal is heel tijd groter worden. Want toen bleek die skriers, dat is net alleen een hele interessante vogel op het onderzoekje. Je kent er een soort biologie uit wel, maar dat bleek echt nog een vogel te wezen. En dat wist ik eigenlijk wel. Met natuurlijk voor alles om vasthingen. De hele ontwikkeling op het platteland. En boven dat, het vereren in biologisch en ecologisch zin van dat platteland, dat ging in een hoog tempo terug. Dus verschrikkelijk ongereisd daarover. En verschrikkelijk ongereisd om de skriers en de liep en de jurk en om alles kwijt eruit zien. Dus bij u aan de keukentafel wordt er toch wel regelmatig over emigreren praat. Van waar we hier wil wonen. Dus het antwoord daarop is nou ja, kunnen we er wat aan doen. En nou ja, ik ben dus heel gelukkig dat ik de Maarten vond, Koning van de Grijde. Wauw. Wat is je jong? Daar gaan ze. De kraanvogels komen, de skrieren. Geweldig. Ik wie op een gegeven moment een soort een aarziekje. Toen ben ik wel 12 of zo. En dan op een gegeven moment heb ik het wat lezen litten. Daarna kwam ik weer eens in het land. Ik denk dat er hier 4 of 6 tussen zitten hier. En toen zei ik eerst wel dat het heel erg verloren. En god, dat ging wel hurt ik al. En nu ben we weer, nou, het zie je 15 jaar verder en dan is het juist wel van bliksem. Het is wel heel stil ontworden. Hè? En het is wel heel erg monotoom in het land. En ben je soort met teuners op paard en dan je krijg je er steeds meer kennis van. En dan weet je, tegen het onderzoek weet je dat er steeds minder vogels leven. Hoe komt dat dan? Nou, tegen het onderzoek zie je dat de verschillende factoren binnen waar dat van komt. Nou ja, en dan merk je van ja, en hoe kunnen we dit dan stoppen? De boeren die willen we. En de boeren die hebben een vogel gehad, een natuur gehad. In plaats van die plankgasmethode van het maar ja, van de Chinese merken produceren. Wat ik heel goed snap. Ja. Ik zie net van het mooi net en dat mooi. Het giet er even net uit. Het moet beide naast elkaar bestaan. Alleen het is nou uit balans omdat het ene alleen nog maar bestaat en het andere is er niet meer.
En dat doet me wel zeer, want ik merk gewoon dat dat mij emotioneel raakt. Dat ik die vogels net meer heb, dan raakt het mij dat. Dat raakt me echt. Beetje jaren, man. Stop je dat nou in je muziek? Ja. Ik ben Sietsetje inkomen en die bleek een enorme interesse voor skrieren te hebben. En dat maakte hem tot een heel interessante figuur natuurlijk. En verder, ik hier natuurlijk wel van alles te vertellen, maar als bioloog ben je net goed in het vertellen van verhaal. Dus mensen die het muziekmaatje kennen, of die theatermaatje kennen, of die film kennen, ja, die kunnen verhaal vertellen. Dus wij vonden elkaar in de skriers eigenlijk. En toen bleek dat hij een hele grote belangstelling te hebben, een goed ringlijst te kennen. Het belangrijke oorskip in mijn brood. Dus ik zou een keer mooi op expeditie. Ja. En dus hij is mooi naar Mauritanië, we zijn later te keer naar China west, we zijn te keer op het Waard west. En tegelijk leerde mij orenmeester kennen. En toen ben wij begonnen met station Friesland praten over de toekomst van Friesland. Ken dat net logischer, ken dat net beter. En daar is de koning van de Grooide letter uitgegroeid. Dus red line, yellow flag, line blue. Ah. Line blue. Je hebt wetenschap, je hebt de kunst, zeg maar, en je hebt de innovatie. En die draai je eigenlijk altijd los van elkaar. En die gaan naar hun eigen gang. Eigenlijk van die lietse terpjes. En wat we eigenlijk met de koning doen, als dit de koning is. De koning van de Graai is een proces van 15 man, een burgerinitiatief. Die zei van oké, we doen de gedien niet, maar we gaan maar een gang. Die gaat er tussenin zitten en die probeert het uiteindelijk, als er deze draait, dan begin je oor niks te draaien. Snap je? En uiteindelijk kunnen we net zo met elkaar. De wetenschap heeft ons nodig om het verhaal te vertellen. De muziek. De muziek, de film, de dans, de poëzie, de literatuur. Want dat gaat over dus cultuurlandschap, dat gaat over waar we binnen. En dat is Jessa in Spanje, waar dingen ontveroordeeld binnen. Dat is in Nederland zo, dat is in Portugal zo, dat is in Frankrijk zo, in Engeland, overal waar we komen is dat zo. En als het zo'n proces in gang zetten kist, dan is dat natuurlijk geweldig. Er gebeurt ook niks. Dat zeg ik één nooit. Dus muziek, ja. Soms hoor ik net alles uit te lezen, hè. Dus ja, ik ga gewoon heel erg van. Ja. Goh. We zijn met Birds and Brass bezig en dat weer alleen nog met muziek. Voor vogels en landschap. Concert. Maar we zochten nou een theatervoorstelling. Maar doen eens.
En wat er toen gebeurde is dat ik zit eigenlijk gewoon op mijn bank en ik zie de jongens wat in Google voorstelling Birds, zoiets, Performance Birds. Toen kwam ik op de Conference of the Birds. En toen zag ik dat Peter Brook dat al een keer in Engeland deed hier. Die een theatervoorstelling wil maken. En toen ging ik daar wat in verdieping en toen blikte dat een gedicht wie 1200. En het verhaal, dat triggerde mij. En dat gaat, dat die miljoen vogels van de wereld die komen bij elkaar op een locatie. En op een gegeven ogenblik ben je op zoek naar de lieder. En die lieder, die is er net. En dan zei de hop, dat is een hele mooie vogel met zijn kuif. En die zei, oh jongens, als wij op zoek gaan willen naar de lieder, dan moeten we naar het land van de Siemoedig. En de Siemoedig, dat is San Valleien Vierders. En dat binnen de San Valleien. En dus alle miljoenen vogels zeiden, oké, gaan we dwaan. Dus ze gaan naar reis. En ze gaan naar die Valleien heen. En op een gegeven ogenblik gaan heel soort beesten neer, vallen aan. En op een gegeven moment komen ze on in het land van de Siemoedig met 30 vogels. En het eerste wat ze daar joggen is een heel iets marken. En dan zeggen ze in die hoppen, hey hop, we zoeken een lieder. Hoe zit dit? En dan rennen ze naar dat market daar. En dan zitten ze zo en dan zullen ze zo. En dan zullen ze dus zichzelf. Ze winnen dus op zoek naar zichzelf. En dat vind ik mooi. Dus dat je zelf dingen in gang zet. En daar kwam voor mij een hele soort bij elkaar. Dat gaat niet alleen over de kening als burgerinitiatief. Dat je als je trein iets in gang zet en dat wordt een beweging. En dat vind ik. Ik zit lopen kennen. In de kroeg van we durven het net en dit dat al wel gebeuren. Maar je doet iets. En dat vind ik mooi. En ik denk dat je dat, we kennen terug stikken te schrijven en boeken te schrijven en films te maken. Maar ik doe muziek. En ik denk dat muziek op een oorlevel binnenkomt. Met terug verhalen op een oor manier emotioneren. En dat heb ik natuurlijk met Teun dus ik mooi maken, maar onze lezingen die we met z'n tweeën doen. Hij dit verhaal hoe 30 jaar onderzoek, de data, de wetenschap. En ik ben dat verhaal te vertalen in muziek. En dat merk je, dat werkt. Dat het oorlevel binnenkomt. Het is bijna die hersenhelft en die hersenhelft. Snap je? Dus het komt binnen in het hart. Ja. Het hoofd in het hart. Ja. Tientallen optredens hadden West van mijn vrienden Sietse en Teunis. Voor het Wereld Natuurfonds met de Kening. In het Friese provinciehoers, op Oerol, in Amsterdam, op radio en televisie. Waar hebben ze uw verhaal net verteld? Intussen is mij toch Kening van de Grijde de discussie over de loonbouw in Nederland volledig iepenbrutsen. Maar het economische systeem binnen die sector liet hem net makkelijk omturnen. In Lietse Krieten, met krooderieke loon en een zonneboeien is het voor u, skriezen, beter te horen. Maar het binnen postzegels op een grut keelskeerd biljet lekken, met alleen nog Engels graaigas. In Zuid-Spanje binnen er nog gebieden dat net de mensen, maar de natuur het zelfs voor het zissen had. Ik kom daar graag om aan te sterken van mijn tocht naar Friesland. Ik hier zo yes, ik wie op ziek naar de keizeraden. En dan kan het er volgens zo'n afleen. En zo direct bij jou is er geen erachterin zit. Maar hier is dus nog die biodiversiteit? Ja, dit is de lagune hier. Bij het Dwarp is natuurlijk een prachtige wetterwildgebied. Daar is allemaal ook soorten hier. Daar is
de ooievaars, jerebarres, daar heeft de flamingo's daar heeft de allemaal een soort ooien. Er zitten liepen, de skriers zitten achterin, die ben nog net zo makkelijk te zien. Hebben we dat nog in Friesland? Ja, eigenlijk hebben we hetzelfde wel een beetje, maar je zit wel wat meer soorten, ja. Ja. Nettelbekken. Ja. Weet je skriers nou, joh? En ik kies zelfs hopen dat 2018 dat het dieptepunt van de skriers is worden. Nou, het dieptepunt is nog net in zicht. We weten altijd dat we komen, dat wij hier de stand nog heel tijd achteruit. En dat weten we omdat de oude jaren, er zijn meer niet groot worden nou. Dus we zitten al dik onder de 60, we gaan naar de 50.000. En dan zeg je, jij dat wel soort? Ja, ik vind het net zo verschrikkelijk soort eigenlijk zo. En dat is ook een beetje een probleem, dat al die plakjes waar ze nog zitten, dat zijn van die Lietse eilandjes. En dat betekent ook dat hun eigen warmheid, bijvoorbeeld in het overweren van predatiepogingen, die wordt ook heel dit Lietser. Dus het wordt wel heel tijd kwetsbaar. Ja. Zoals we niet in een schoolhut om een skriers te zien. Dat is eigenlijk de omgekeerde vraag. Die skriers, die juist gewoon vanuit die huiskamer te zien. Of vanuit die studio juist ook skriers te kennen. Zo'n soort vogel is het. Als je ook goed werkst, mooi met de loon hebt, dan heeft je die skriers niet wel luisteren door. En dat wie een skriers. Dus wij maken nou speciale plakjes om die skriers te zien. Ja. En die plakjes die worden heel tijd specifieker. Er zit een inscriptie in. Er zit een haai in het. Ja. Dus het is yellow lime. En dan reëert yellow met een H. Dat is een IJslander. Echt? In dit verhaal is natuurlijk verschillende uitgangspunten geweest naar Schenker. Kerst naar de vogelschen. Die vertelt dus een hele soort. En uiteindelijk vertelt dit iets zo uurs. En ja, en dat is denk ik heel dit het ding. Sietse zei ter een wierwut. Het giet net om vogels. Uit soorten giet het heel tijd oer jim, mensken. Treien Ierlien brachten Sietse en Teunis ek haar boodschap in Lissabon. Dat wij skriersen alle jaren de Riesvelden oordogen. Godwin. Refugiados com comida olham para baixo e nós aquecendo a vaidade em consumo, tirando o tapete à bicharada, 8.000 quilómetros sem estrada. We are not very happy to live in this world, and we want to change that. And we want to reach out to all of you here tonight to join that enterprise. Because what we basically have to do, we have to regain the flower-rich meadows, to regain things that we have lost. Now, this is not just a sentimental journey. We think there's lots of good economic, health, and all kinds of reasons why we should try and do this. This is a long-term vision, and long-term visions you can never reach on your own. Have to unite, and this is what we try to do. And I'm an optimistic man, I must say, because I think there's so many good reasons to reverse the changes we have wrought upon the landscape that I have very high hopes that O Rei, the Lauplados, the king of the meadows, will increase again in the future. The idea of this relation between the science, the culture, and the art in general, I think that is very good. And everything is interconnected, like not only in the performance, but of course in the world, in the diversity. Yeah. So I think it was a really interesting way to send the message to the audience. I really enjoyed it.
Portugese vrouw had gelijk. Alles had mij elkaar te krijgen. Wij skrieren weten dat als geen oor. De mens kan denken uit haar eigen superioriteit wij en pleit ze haar zelfs vrij als het gaat om de achteruitgang van de biodiversiteit. Dat wij skriers een saf van te lijden hebben. Maar als vogels binnen wij afhankelijk van de kluchten van de mens. De wieze woorden van de Portugese vrouw binnen nog net ooit in Friesland trokrongen. De milieuactivisten jouwen de boeren de schuld. En de boeren jouwen de roofvogels en roofdieren de schuld. Het begint erbij dat op de plakjes waar die skriers nog zitten, dat een lietse biodiverse oases in de grote woestijn. Maar het ellende van die grote woestijn is dat er wel alle roofdieren de winter terugkomen. Ja. En niet var hier, want er niks te fretten is. Denken al die roofdieren, hey, daar is skrok, daar is wat te beleven, daar maar we hinnen. Dus dat begint het gesodemieter. Dus dan ooien, piekjes. Dus ja. Dat is één probleem. En dan, die piekjes die moeten wat eten hebben, die zijn afhankelijk van insecten. Ja. Dat is echt een groot probleem. Die insecten die pieken op het heden betiet in het seizoen en de insecten zijn heel erg liets. En dat is zeldzaam in de natuurgebieden. De oude landbouwgebieden, mag ik eigenlijk zeggen. Maar die oude landbouwgebieden die worden omjoen door moderne landbouwgebieden. Waarvan een tredde elke jaar omzetten wordt in mais, of in tulpenbollen in sommige plekken van Friesland, of in bieten. En dan gaat dat together met een enorm gebruik van pesticiden en ook van herbiciden. Dat is alle super giftig voor insecten. Nou, het kwart en lange van het verhaal is dat die gruidenvoelpieken die hebben net volle weer eten. En dat betekent dat ze heel tijd meer rennen moeten. En hoe meer ze rennen moeten, hoe langer ze fretten moeten op die lietse prooikers, hoe makkelijker het is echt voor roofvogels om ze te pakken. Ja. Nou, die krijgen dan de schuld, maar dat is natuurlijk net het basisprobleem. Eigenlijk is het denk ik van het boerenland voor een enorme restauratie op je 95% van al ons gasland is ecologisch naar de barabisjes. Wij kennen wie is een leider, de leiders, dus de politiek of maar je kent concerns en de grote bedrijven, maar je hebt ook een leider in jezelf. Dus je kan zitten blowen op de bank, maar je poelen chips en televisiescherm blowen. Maar je kijkt zeggen van nee, ik ga je dus echt wat ontwang. Ik wil dit oors of ik wil hier iets mee. En dat is bij mij wel dingen. Ik denk ja, dit is wel een soort. Ik heb iets gevonden dat bij mijn levenswerk ken. Daar ben ik heel gelukkig van word. Ja, het klinkt heel stom, maar het is juist iets helemaal voor de oren. En ik denk ja, dat ken ik eigenlijk. Het is misschien wel te grut. Kijk bij klimaat bijvoorbeeld. Soms zit je, oh, het is vies te grut. Maar je kent gewoon, ik zit op een op je dak. Dus je kent dingen die ik oors doen. Je kent oors eten gaan. Je kent het ken wel. Daar gaat confidence goed. Het is een inspiratie van. Kom op, jongens. Kom, is dat? Inspiratie om dingen oors te doen. Dat hoop ik.